Amen, amen. Amen. Gloire à Dieu. Nous prions l'Éternel. Glorie Nous tot te de Heer disons en we bidden. merci. Merci pour ce laps de temps où nous allons encore partager ta parole. Ta parole est une nourriture, Seigneur, pour nos esprits, pour nos âmes. Ta parole, Seigneur, nous guide et nous éclaire. En ce moment, nous avons besoin encore d'être élucidés par ta parole. Cette parole qui était au commencement et qui a créé toutes choses. Celle qui a porté le corps humain pour venir nous racheter. La parole de Dieu est vivante et elle est la vérité. Voilà pourquoi nous recommandons, Seigneur, tout ce que nous allons lire et partager entre tes mains. Nous voulons, Seigneur, que ta main puissante soit sur nous et que l'inspiration nous arrive de toi par le biais du Saint-Esprit, afin que nous puissions parler, non pas nous, mais toi au-dedans de nous. Par le nom de Jésus-Christ, nous disons Amen. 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 Gloire à Dieu, je Glorie vous tot de salue Heer. au nom de Jésus. Ik groet jullie allemaal in de naam van Que la Jezus. gloire de Dieu soit sur vous et sa grâce vous Dat accompagne. de genade van de Heer met jullie zijt en dat hij jullie David geleidt. disait, je suis dans la joie quand on me dit d'aller dans la maison de l'Éternel. David zei, ik ben in vreugde als ze tegen mij C'est zeggen dans dat la ik in het huis van maison de de Heer moet gaan. l'Éternel où nous recevons l'instruction. En het is in het huis van de Heer waar we onze C'est dans la instructie maison ontvangen, de l'Éternel Het is où in het huis nous van de sommes Heer guidés waar we geleid zijn. et nous avons des réponses appropriées à toutes nos questions. En we hebben daar de antwoorden op onze vragen. Il est prêt à vouloir maintenant nous prêter la main dans nos épreuves de la vie de chacun. Hij wil zijn hand strekken in onze strijden van elke dag. Nous ouvrons nos Bibles dans Juge chapitre 6. We openen onze Bijbels in Rechter 6. Ça fait, la dernière fois que j'ai prêché ce message, c'était en 2000 au mois de décembre, que tu avais encore 2 semaines. De laatste keer dat ik dit had gepreekt was Keetje nog maar 2 weken oud. C'était le 23. Het was 23. Nous lisons Juge chapitre 6, verset We lezen 12 à verset Rechter 24. 6. Y a-t-il une personne qui peut lire? Ou moi-même je peux lire. Amen. Le messager du Seigneur lui apparut et lui dit, Seigneur est avec toi, vaillant guerrier. Gédéon lui dit, pardon mon Seigneur, mais si le Seigneur est avec nous, pourquoi tout cela nous arrive, nous est-il arrivé? Je crois qu'on pouvait se mettre debout quand on lit la parole. Où sont tous ces actes étonnants que nos pères nous racontent quand ils disent « Le Seigneur ne nous a-t-il pas fait monter d'Égypte? Maintenant le Seigneur nous a délaissés, il nous a livrés en mendiants. » Le Seigneur se tourna vers lui et dit « Va avec cette force que tu as, tu sauveras Israël de la main des mendiants. N'est-ce pas moi qui t'envoie ?» Lui répondit, pardon, mon Seigneur. Lui répondit, lui dit, allez-y. Il lui dit, pardon, mon Seigneur, mais avec quoi sauverai-je Israël? Voici ma famille. Voici ma fratrie, ils ont écrit ici. Ma famille est le plus faible de Manassé. Et je suis le plus petit de ma famille. Le Seigneur lui dit, je serai avec toi et tu battras Mandia comme un seul homme. Il répondit, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, je t'en prie, montre-moi par un signe que c'est bien toi qui me parles. Ne bouge pas d'ici, je t'en prie, jusqu'à ce que je revienne auprès de toi. Que j'apporte mon offrande et que je la dépose devant toi. Il dit, je resterai jusqu'à ce que tu reviennes. Gédéon alla préparer un chevreau et fit avec un épha
de farine de pain sans levain. Il mit la viande dans une corbeille et le jus dans un pot, puis il les lui apporta sous les térébines. Le messager de Dieu lui dit, prends la viande et le pain sans levain, dépose-les sur ces rochers et répands le jus. Il fit ainsi. Le messager du Seigneur avance d'extrémité du bâton qu'il avait à la main et toucha la viande et le pain sans levain. Alors le rocher monta un feu qui dévora la viande et le pain sans levain. Et le messager du Seigneur disparut de sa vue. Gédéon vit que c'était le messager du Seigneur. Alors Gédéon s'exclama, « Ah Seigneur Dieu, j'ai donc vu le messager du Seigneur face à face. » Le Seigneur lui dit, « Sois tranquille, n'aie pas peur, tu ne mourras pas. » Gédéon bâtit là un autel pour le Seigneur et l'appela Adonai Shalom. Amen. Bon. Yahweh est... Non, ça va, tu peux arrêter là. Et donc, la suite, c'est verset 36 à verset 40. Het vervolg is vers 36 tot en met 40. On peut noter. Dan kunnen we noteren. 36 à 40, toujours chapitre 6. 36 tot en met 40. On peut noter encore Gilles chapitre 7. We kunnen ook vers 7 kunnen we noteren. Verset 4 à verset 9. 4 tot 9. Ici, on nous parle du choix de Gédéon. Hier spreken ze over de keuze van Gideon. Alléluia. Amen. Et dans les versets, dans les chapitres 7, à partir de verset 4 jusqu'à verset 9, tot en met, van 4 tot en met 9. Là, le Seigneur lui montre les qualités que les soldats qu'il va recruter vont avoir afin d'être de vaillants soldats à ses côtés, comme un vaillant combattant ou commandant. Alors, bien aimé dans le Seigneur, je voudrais que chaque personne me donne en tout cas ses oreilles. Ik wil dat iedereen zijn oren geeft. Les enfants d'Israël avaient fait ce qui était mal aux yeux de Dieu. De kinderen van Israël hadden gedaan wat slecht was in de ogen van God. Et l'Éternel les a livrés entre les mains des Madian. En de Heere heeft ze gelaten in de handen van Madianten. Entre les mains du peuple madianite. In de handen van Madianten. Et ils étaient opprimés par ce peuple. En ze waren dus ook veroverd door dat volk. Ils ont connu des persécutions. Ze hebben moeilijkheden meegemaakt. Pendant 7 ans. 7 jaar lang. Quand ils faisaient des champs. Toen ze zeg maar aan het oosten waren. C'était le Madianite qui venait récolter dans leurs champs. Het waren de Madianieten die kwamen oogsten in hun weiden. Quand ils allaient au marché, als ze naar markten toe gingen, les Madianites venaient prendre les choses qu'ils vendaient gratuitement. Madianieten kwamen nemen wat hun gratis verkochten. S'ils voient qu'il y a quelqu'un qui a d'argent, als ze zien dat iemand geld heeft, ils venaient, ils entraient dans sa maison, ils confisquaient tout. Kwamen ze en veroofden ze hem van alles. Même dans des banques, ils allaient, ils prenaient l'argent qu'ils voulaient prendre. Gingen ze en namen ze het geld wat ze wouden pakken. Ceux qui avaient l'élevage, et ils prenaient même les petits, les mini et gros bétail. De mensen die een kudde hadden, namen ze hun dier af. En ze werden niet gerechtigd. Pendant 7 ans. 7 jaar lang. Et cette situation en die situatie a appauvri Israël. Heeft Israël arm gemaakt. Et les gens pleuraient jour et nuit. En mensen huilden dag en nacht. Parce qu'ils ne pouvaient pas faire un champ et récolter. Want ze konden het niet oogsten en het ook weer zaaien. Ils ne pouvaient pas faire le commerce et avoir des bénéfices. Ze konden dus geen markten doen. Et ils ne pouvaient rien faire parce que l'économie était entre les mains des Madianites. Ze konden niks doen want de economie was in de handen van de Madianieten. La situation était tellement grave. De situatie was zo erg. Que en Israël les gens pleuraient. Dat in Israël mensen huilden.
les enfants d'Israël étaient devenus des esclaves des Madianites. Kinderen van Israël waren de slaven geworden van Comme je le Madianieten. disais, leurs champs, leurs bétail, Zoals ik grands zei, hun et weiden, petits, hun kudde, étaient klein, confisqués groot, par les waren allemaal Madianites. afgepakt door de Madianieten. Et ils pouvaient en faire ce qu'ils En ze veulent. konden ermee doen wat ze wilden. Partout en Israël, c'était la consternation. Overal in Israël was alles Olela afgepakt. na kolela. Het was huilen en Le huilen. plaire, le plainte. Het was huilen Ils en étaient klagen. sans valeur devant les Madianites. Ze waren zonder La Bible ze waren dit zonder que waarde cette voor de situation Madianieten. avait duré 7 ans. En de Bijbel zegt deze situatie Et was vous 7 savez, jaar quand lang. quelqu'un est en train de traverser 7 ans de En je calvaire, weet als iemand het 7 jaar lang zwaar heeft, ce n'est pas dan facile. is het niet makkelijk. Parce qu'un jour, tu le verras comme une année. Want een dag zal je zien als een jaar. Une semaine, ce serait comme 10 ans. Een week zal zijn als 10 jaar. Et un mois, ça sera comme combien? Parce En een maand, que hoe lang zal dat dan zijn? tu n'as pas un droit quelconque. Want je hebt geen rechten. La Bible dit que cette situation ayant duré 7 ans, De Bijbel zegt die situatie die elle duurt een était tijd. devenue périleuse et ça allait de mal en pis. En het werd steeds erger La en erger. situation était tellement De mauvaise. situatie was zo slecht. Et en cette En période, in deze periode, Gédéon, fils de Joas, Gideon, zoon van son père Joas, s'appelait Joas, zijn vader heette Joas, de la clan d'Abizar. van de klan van Abizer. Et il était connu de Dieu comme un vaillant soldat. En hij was gekend als een held. Dans un pays où tout le monde était confisqué, Waar mais iedereen, Dieu zeg voit maar, une vastzat. personne Maar de Heere zag één qui était persoon aussi dans la misère. die het ook moeilijk Mais was. Dieu, Maar de le Heere voyant comme un vaillant soldat. zag hem als een soldaat, een sterke soldaat. Ça peut être comme toi aussi. Dat kan net als jij zijn. Peut-être tu te vois, tu n'es rien Misschien zie je du tout. jezelf dat je niks Tu bent. te vois, tu n'as pas de valeur. Dat je ziet dat je geen waarde Tu hebt. te vois, moi, je n'ai rien à dire. Ik heb niks te Mais zeggen. Dieu Maar de Heere te voit autrement. ziet je Alléluia. anders. Amen. Nzambe azomono ndenge. De Heere ziet je anders. Quand yo zomimona ozano na tini. Als jij ziet dat jij geen waarde Mais hebt. Nzambe azomono ozana. Maar de Heere ziet dat je waarde hebt. Tant bato bazomono ke yo kosala eloko. Wanneer mensen zien, Mais jij zult Nzambe niks azomono doen. kosala. Maar de Heere ziet dat jij wel iets zal doen. Hoort iemand mij? Als je mij hoort, zeg amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefd in de Heere. Moi, na Nzambe aye. De engel van God kwam. A crié abandi koloba na En Gédéon. die riep en die zei tegen Gideon. Gédéon yo Gideon. un vaillant soldat. Jij bent een sterke soldaat. Yo ne. Jij Okokende ko libérer Israël. Jij gaat Israël bevrijden. Gédéon mitala Gideon binga. keek naar zichzelf en zei, ik? Na bimundelini. Met welke Na kende ko munda krachten? ndengeni. Hoe ga ik vechten? Nakati na mboka oya In Israël. dit land van Israël. Ngai na famille na ngai. Ik en mijn gezin, we zijn klein. We kennen elkaar zelfs niet. Bato batiaka biso kate. Niemand let op ons. Ekosala mandenge. Hoe gaat dat gebeuren? Alléluia. Amen. C'est que tu peux te poser des questions. Dat kun je jezelf ook afvragen. Pour ton problème. Voor jouw probleem. Ekosala mandenge. Hoe gaat dit gebeuren? Alléluia. Amen. Ekosala mandenge. Hoe gaat dit gebeuren? Ekosala mandenge. Hoe gaat dit gebeuren? Ekoleka ndenge ni. Hoe zal dit zijn? Alléluia. Amen. Bien-aimé, Geliefde, lorsque nous sommes limités, als wij gelimiteerd zijn, Dieu n'est pas limité. de Heer is niet Lorsque gelimiteerd. nous sommes impuissants, Als wij Dieu onmachtig zijn, n'est pas impuissant. de Heer is niet onmachtig. Lorsque Gédéon a dit, Toen Gideon zei, je suis plus petit, ma famille est plus petite. ik ben kleiner, mijn familie is kleiner. Dans la tribu de Manassé, In de stam van Manasseh, nous ne pouvons même pas sortir et parler, les gens nous entendent. kunnen wij niet eens spreken. Mais Dieu lui dit, Maar de Heer zegt, je serai avec toi. ik zal met jou zijn. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, Dieu te dit, il Vandaag sera zegt de avec Heer, toi. hij zal met jou zijn. Ton problème, Jouw tu probleem, seras avec Dieu, tu combattras die zal met ensemble de Heer avec zijn. Je Dieu. zal met de Heer samen Dieu vechten. combattra pour De toi. Heer zal voor jou Dieu te vechten. donnera des armes. De Heer gaat je Dieu kracht te geven. donnera les compétences.
De Heer gaat jou competenties geven. Et les qualités qu'il faut, En de les kwaliteiten die capacités moeten. surnaturelles. En de bovenwonderlijke Je n'ai capaciteiten. pas un homme pour De mentir. Heer is geen mens om te Je liegen. n'ai pas un homme De bien-aimé. Heer is geen mens. Ne crois pas que Dieu n'existe pas. Denk niet dat de Heer niet bestaat. Dieu existe. De Heer bestaat, Même s'il est invisible, ook al is hij onzichtbaar, mais il existe. maar hij bestaat. Alléluia. Amen. Dieu désigna cet homme de Gédéon De pour Heer libérer liet die man les van Israélites Gideon de la main de Madianites. Om de kinderen van Et Israël te bevrijden uit de l'Éternel envoya Madianieten. un ange En comme de Heer messager stuurde een engel pour lui annoncer cela. om hem dat aan te Alléluia. kondigen. Il envoya le messager. Hij stuurde een berichter. Le messager est venu, il a dit, En de berichter zei, dans notre première partie, là in où on onze a eerste dit, deel waar wij hebben gelezen, nous avons lu comment il s'est engagé, hij liet zichzelf comment zien l'entretien s'est engagé. hoe hij zich heeft verbonden. Et Gédéon voulait être vraiment sûr de son choix. En Gideon wil zeker zijn van zijn keuze. Alléluia. Alléluia. Et il a d'abord demandé à l'ange En hij zei eerst tegen de engel d'accepter son offrande. om zijn offer te accepteren. Amen, amen. Amen. Il a dit à Dieu, accepte d'abord mon offrande. Hij zei tegen de Heer, accepteer als eerste mijn offer. Parfois, quand tu viens devant Dieu, Soms kom jij voor de Heer Dieu te dit qu'il va faire quelque chose pour toi. en de Heer zegt, ik zal iets voor je doen. Des fois, tu ne prépares même pas l'offrande. Soms bereid je niet eens een offer voor. Parce que l'offrande Want een est offer un sacrifice. is een Alléluia. offer. Et nous, en tant que sacrificateurs, En wij als dienaren, nous devons faire des sacrifices comme dans les temps des apôtres, comme les temps des sacrificateurs. wij moeten weer offers doen zoals in de tijd van de des dienaren. sacrificateurs. Wij zijn dienaren geworden. Alléluia. Nous sommes devenus des sacrificateurs. La Bible dit Jésus a De fait Bijbel de zegt, nous de Heer heeft van ons un royaume een koninkrijk des sacrificateurs. gemaakt van dienaren. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Aïbsa, binobo tchakabakiti ebele. Et attends, tu gagnes vite ça. Maintenant, vous êtes en train de déranger. Les retardataires, bakutakabakiti déjà. Attends, ils ont vite et ça. So batwaï va vendre. Et loko ya liboso ya sengezali apesa Het eerste wat hij heeft gevraagd is dat hij zijn offer Et moi geeft. j'ayebiseke kende koluka offrande. En de engel heeft gezegd van ga je offer zoeken dan. koluka En offrande. toen hij zijn offer is gaan zoeken, Moi j'ai patienté. de engel heeft afgewacht. Aye na offrande na ye. Hij kwam met zijn offer. Atiango likolo na libanga. Hij heeft het op een steen gelegd. Asa préparé quand on est en Hij had het al voorbereid zoals ze hun Et à offer ce moment-là voorbereiden. des En op offrandes. dat moment waren de offers C'était des brebis. waren kuddes, dus dieren. C'était une bête sans Het was défaut. een dier zonder iets, zonder dat er Et iets le mis mee was. feu est descendu du ciel. En het vuur kwam uit de hemel. Alléluia. Moto ekiti na likolo. Het vuur kwam van hoop. Et absorbé offrande mbala. En het absorbeerde de offer. Alléluia. Moto ye penda iba e consommé penda Het donc. vuur is gekomen en het C'est heeft vrai, oh, maar het tiakina. ram Na- of na- het na- beest dat ze hebben geofferd, geabsorbeerd. Na rocher. Mbala moko mwanza sanini abongi. En op dat moment verdween de Na engel. offrande ekei. En het offer was weg. Moto tumbi yango. Vuur heeft Moi dus je vais à verbrand limwe. en de engel was weg. Abandi kolela. En hij begon te huilen. Abingana moni mwanji na zambe. Ik heb een engel van God gezien. Na miso boy. Ik heb hem met mijn eigen ogen Est-ce gezien. que naza muto na ko vivre les choses? Zal ik nog lang leven?
Vele mensen willen die God zien. Jij wilt God zien en je wilt blijven leven. Personne ne peut me voir et vivre. De Heer zelf zegt, niemand kan mij zien en blijven leven. Laat hem gewoon in een droom komen zoals hij is. Je moet niet willen dat je hem recht voor je ziet. Amen. Zie je de Heer? De Heer zien ze niet. Maar ze geloven in hem zonder hem te zien. Halleluja. Amen. De Heer zegt, vreugde aan degene die geloven voordat ze hem zien. Maar jij wilt hem eerst zien voordat je het gelooft. Tussen alle 12 apostelen, Thomas heeft niks gedaan. Want hij was altijd de koppige. Hij heeft nergens gepreekt. Hij heeft geen ene evangelie geschreven. Hij is geen ene reis gegaan. Hij is naar geen ene missie gegaan. Want hij was altijd degene die altijd alles eerst wilde zien. In de kerk hebben we ook zulke mensen. Voordat ik het geloof, moet ik het zien. Je gaat niks zien. Je gaat niks zien. En je gaat niet geloven en je gaat helpen. Maar wij gaan geloven zonder dat we het zien. En wij gaan de hemel in. Zeg amen. Want het geloof, het geloof is voor mensen die geloven zonder dat ze hebben gezien. Want als je kijkt en je dan pas geloven, dan is het geen geloof meer. Als je het eerst ziet en je gelooft daarna, dan is het geen geloof meer. Maar je moet eerst geloven voordat je het hebt gezien. Alléluia. Zodat ze kunnen zeggen, je bent iemand van nous gagnons tout quelque part la foi. En in de zaken van God winnen we alleen door het geloof. Et c'est ce que la Bible dit, Dieu nous a tout donné par sa grâce. Door zijn genade. Mais nous recevons ce que Dieu nous a donné Wij au moyen, ontvangen hetgene wat de Heer ons heeft gegeven door middel van het geloof. Heb je dat stuk nog nooit gelezen? Éphésiens chapitre, je crois 6, hein? Efeze 6. Verset 2, je crois. Ik denk vers 2. Alors la Bible dit en de Bijbel zegt que chaque enfant, dat elk kind, donc moi je peux donner une leçon en disant que chaque dus enfant ik kan de een les Dieu, geven dat elk kind van God, à partir des patriarches, vanaf ouderen, tina ba prophète, tot aan de profeten, chaque fois qu'il recevait la visitation de l'Éternel, elke keer dat ze een bezoek kregen van et de Heer, het eerste wat ze voorbereiden, c'était en premier lieu, ils devaient apprêter l'offrande pour offrir. Het eerste wat ze voorbereiden was de offer. Alléluia. Men neemt de offer. Ils apprêtaient l'offrande ou l'holocauste. Ze bereiden de offer voor. Ou un présent. Of een gift. Qu'ils donnaient à l'Éternel. Die ze gaven aan de Heer. Pour lui dire, oh, Yonzambe Abomo. Om tegen hem te zeggen, oh, je bent de Heer des levens. U heeft aan ons gedacht. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Wie is de Heer? Alors, bien-aimé dans le Seigneur, geliefd in de Heer, ik wil tegen iemand zeggen, hetgene wat Gideon heeft gedaan, la Bible dit, il a donné l'ordre qu'on mette tout. Hij heeft de orde gegeven dat ze alles, l'ange a donné l'ordre qu'on mette tout sur le rocher. Dat ze alles op die steen legden. Et du rocher sortit du feu. En uit die rots kwam vuur. Qui consuma la chair et le pain qu'il avait mis là-bas. Die dus het brood en het dier dat hij had neergelegd. Le rocher est l'image de Christ. De rots is het imago van Christus. Parce qu'il est le rocher des âges. Want hij is de rots. La Bible dit Israël quand il a quitté Égypte. De Bijbel zegt Israël toen hij Egypte heeft verlaten. Il est arrivé dans le désert. Kwam hij in de woestijn. Et dans le désert. En in de woestijn. Ils avaient un rocher qui les suivait depuis l'Égypte. Was er een rots die hen volgde vanaf Egypte. En de Bijbel zegt. Die rots dat was Christus. Alléluia. Gédéon, après avoir
Gideon nadat constaté tout ça, il était convaincu qu'il avait affaire au Dieu Tout-Puissant, au Dieu El Shaddai, au Dieu, le roi de l'armée, le commandant suprême, c'est lui qui peut changer la donne contre tes ennemis. La Bible nous montre que Gédéon, après avoir constaté, il avait reçu la visitation de Jéhovah Shalom. Et il a demandé un signe. Enfin, parce que je vous avais dit, la première chose c'était l'offrande, la deuxième c'était ce que nous allons dire maintenant. Quand vous lisez verset 36 à verset 39, il demande la première épreuve. Hij vraagt de eerste beproeving. Il dit à l'Éternel de faire tomber la rosée ou la neige om sneeuw te laten vallen sur les toisons. Op dat gazon. La toison ezali moi elamba moko net écharpe. Op dat kleed. Azui elamba chiango awa. Hij heeft zijn kleed genomen en die heeft hij daar neergelegd. Alobi tango na roya. Hij heeft gezegd, als ik zo meteen in de ochtend kom na elamba wana met dat kleed na kuta rosé. Op dat kleed wil ik zien. Mais zinga rosé ezalati. Op dat kleed wil ik sneeuw zien, maar rondom niet. En dan weet ik pas dat u het mij heeft gestuurd. En toen is hij gegaan. Toen hij de volgende dag kwam. Dus er was alleen water op dat kleed. Dus sneeuw is alleen op dat kleed gevallen. Maar daar rondom was er geen sneeuw. Hij zei, dat is God. Oké, en toen zei hij weer tegen de Heer, oké, nu het tweede. Wat? Dus de eerste was toen hij die offer had gegeven, heeft hij gezien wat want hij wilde zien hoe de Heer de offer ging verbranden. En er is een vuur uit die rots gekomen en het heeft dus zijn offer verbrand. En het tweede, hij heeft dus dat kleedje genomen. En dat kleed, er is sneeuw opgekomen, maar het was tijdens de zomer. En hij heeft geaccepteerd. En toen zei hij van dat kleed moet daar blijven. Maar nu wil ik het juist andersom. Dat er overal wel sneeuw is, maar dat het kleedje dus droog is. Dan vertrouw ik erop dat u mij heeft gestuurd. Halleluja. Amen. Hoor je wat ik zeg? Als ik jullie zeg, wij hebben de Heer, jij denkt misschien dat ik lieg. Ik ken de Heer die ik dien. Halleluja. Jij moet ook geloven zoals ik geloof. Als je gelooft, ga je trouwen. Amen. Amen. Als je gelooft, amen. Als je gelooft, alle strijd die gaat over. Want je zal zijn net als Gideon. Gideon was in die generatie. Maar in deze generatie ben jij het. Oh, ik heb een engel gezien. Je hebt een engel gezien en hij is voor je. Want elke pastoor is een engel van de Heer. Als je leest in Openbaring, de Heer zegt, écrit à l'ange de l'église d'Éphèse. Geschreven aan de engel van de kerk van Efeze. Want die kerk, die engel was die pastoor. Alléluia. Amen. Abi komela na ange na Philadelphie. Schrijf aan de engel die in Philadelphie is. Wat denk je dat het de engel van boven is? Was het de engel van boven? Mais c'était le pasteur. Het was de pastoor. L'encadreur qui était là, c'est lui l'ange. Maintenant là, il y a encore un ange devant toi, il te parle. Alléluia. Amen. Zeg niet van, oh hij is de vader van... hij is de vader van... de schoonvader van
Papa, de vader van Kees, oui, ja. Je suis leur papa. Ik ben hun vader. Et je suis l'ange de Dieu. Maar ik ben een engel van God. Alléluia. Amen. Parce que j'ai reçu une mission. Want ik heb een missie ontvangen. Démontrer aux gens le chemin du salut. Om naar mensen de weg van de redding te laten zien. Ça fait des années que j'ai fait ce travail. Het is al jaren dat ik dit werk doe. J'ai fait maintenant avec 33e année. Ik ga nu mijn 33ste jaar in. Et si vous regardez mon âge, En als jullie naar mijn leeftijd kijken, soixantaine, non? in de 60. Donc j'ai travaillé Dus ik heb gewerkt. presque la moitié de ma vie. Bijna de helft van mijn leven. Alléluia. Amen. Et avec les hauts et les bas. En met hoge en lage punten. Donc namika katanonyo. Dus zelfs met alle moeilijkheden. Kofinga. Schelden, roddelen. Maar de Heer heeft tegen mij je gezegd: ne te délaisserai pas. Ik zal je niet Et laten. je ne t'abandonnerai En ik pas. zal je niet Je verlaten. serai avec toi. zal met C'était jou dans zijn. une prophétie, c'était une femme qui est Het was maintenant au een Canada qui openbaring. avait dit. Een vrouw in Canada had het. En ik zie dat. Dat hij mij niet laat. Quel qu'en soit le problème. Maakt niet uit hoe het probleem is. Des fois même bateau bazakana ngai ba monika que non et aussi Soms zelfs mensen die met mij zijn, die denken: het gaat niet lukken. Het gaat wel lukken, we hebben een machtige God. We hebben een God en medelijden. Hij is lang in kwaadheid, maar hij is de Heer. Hij is de Dieu qui a changé la donne devant les Madianites. Le Dieu qui a choisi un petit derrière Gédéon dans la famille de Manasseh qui a transformé sa vie. Et il est devenu le commandant d'Israël. Et il est allé, il a vaincu les Madianites. Et il a pris la primauté sur eux. Et maintenant, ils ne pouvaient rien faire devant Israël. Parce que Israël était sous la main de Dieu. Want Israël was onder de schaduw van de Heer. Et ce que je dis. Dat is hetgeen wat ik zeg. Se fera dans ta vie. Dat zal gebeuren in jouw leven. À moins que tu sois fidèle à Dieu. Alleen als je trouw bent. Als je trouw bent aan de Heer. Zambé. De Heer. Tout-puissant. Zal hij je laten zien dat hij de Allermachtigste is. Halleluja. Hij heeft alle tekens gevraagd en alle tekens zijn uitgekomen. De Bijbel zegt que le terrain sur lequel se trouvait la toison dat het terrein waarop dat kleedje lag, ensuite inondé, was opeens overstroomd. De la rosée. Van et la nuit suivante. En de dag daarna. La preuve là. Dat bewijs. Que Gédéon a vu. La confirmé a priori qu'il s'agit de Dieu tout-puissant. En dat Gideon heeft bevestigd van het gaat om de Allermachtigste God. Il a pris courage. En hij heeft nu de kracht avec tout ce que j'ai vu comme preuve. Met hetgene wat ik allemaal heb gezien als bewijs. Wil ik het eigenlijk niet aan onze vader vragen. Want hij woonde nog in het huis van zijn vader. Hij zei van: ik ga het hem niet vragen. Hij gaat zien wat ik zal doen. Want zijn vader azalaki na ekeko ya nzambe ya lokuta bazanga kobenga Baal. Hij had een afgod van Baal in zijn huis. En hij nam dat afgod, of dat standbeeld, en gooide het weg. En hij zei van: dit is we gaan ze jouw zoon die heeft Baal buiten gezet. En moet je luisteren naar het antwoord van de vader. Als Baal hier is, dat hij zichzelf dan verdedigt. Halleluja. Hij zei: als Baal God is, dat ze hem buiten gezet. Die zichzelf verdedigt. Maar er is niks gebeurd. Halleluja. Want Baal was geen God. Daarom zeg ik je: als je vastzit en trouw bent aan en je gelooft erin zoals ik erin geloof, dan zal hij iets doen in je leven en je zal verstand staan. En als je verstand staat,
Ga je zeggen, ah, Ezangai to ezangai. Ezangai yo. Jij bent dat. Na ba incompétence na yo wana. Met jouw Mais Dieu va incompetenties. te donner des potentialités Maar de Heer gaat je potenties spirituelles. Dieu va geven. te donner des capacités Hij gaat je surnaturelles. capaciteiten Dieu geven. va boven façonner wonderen ton en caractère. Die Dieu jouw va te manier gaat toucher dans ton functioneren. sein. Die jou Dieu va maken. te montrer qu'il est capable de transformer une De personne. Heer gaat je laten Dieu zien a dat pris iemand un kan petit veranderen. enfant David qu'il était. De Heer Mais il a heeft een fait de lui klein kind un genomen als roi. David. En hij Mais heeft hem David, koning comme il gemaakt. était un homme de la foi, En hij heeft David, zoals hij iemand was van geloof. va consacrer qui est. Et les combien d'années? Hij was gezalfd en het was 5 jaar later. Ce que ça là qui Zat hij op het est. hoofd. Est-ce que consécration? Et ça qui est vraiment ensemble. 5 ans et demi. Hij heeft 5,5 jaar Oh, moeten comme le roi wachten. à Israël. Oh, je bent de koning van Israël. Maar ze volgen mij nog steeds om mij te doden. Nee, laat maar zitten. Dat was God niet. Samuel heeft tegen mij geloofd. Als jij het was, had jij dat gezegd. Maar de Heer liegt niet. Alléluia. Amen. Nzambe akosaka te. De Heer liegt niet. Obondeli omoni owumbe omoni kita mususu likambo wana elekista mususu ba 2-3 mois. En je ziet C'est misschien pas dat un het problème. 2 of 3 maanden heeft geduurd. Het is geen Yo probleem. zela Jij kaka. moet wachten. Parce que Nzambe ayebisaki Abakuk. Wat de Heer heeft tegen Habakkuk gezegd. Yo Jij, ofesi wana ezanga. die spreuk is voor Ngana mij. lobi yo loba lokola instrument. Olobi Ik na heb je yo. gezegd om te spreken als een instrument. En je hebt Sikoyo ekomi likambo na yo. Is het nu jouw probleem Tongo geworden? bidi pokwa. Oka likambo mwana lobaki. Ezosala matin ndenge. Maar hetgeen Non. wat je hebt gezegd, Ngai komt na uit. yebi ke son apesi prophétie. Ik weet dat als ik een spreuk heb gezegd, Na determinaka temps eko se réaliser. dan weet ik op welke tijd het zal Yo uitkomen. telemaka a place o telema. Jij staat gewoon waar je moet staan. Na ndako na ifo na point moko bobondela. In je huis moet je een hoekje hebben waar je altijd bidt. Het is niet overal waar je point moko bidt. boza sanctuaire. Je moet je hoekje hebben waar je altijd bidt. Hallelujah. Amen. Foza na point na yo bondela. Je hebt je hoekje. Botu na Daniel makambo na oyebisa. Vraag aan Daniel, hij zal het je zeggen. Daniel azaka na fenêtre moko boyaza ko ke na fenêtre wana parce que ezalaki kolakisa côté ya mboka na bango le soleil levant. Daniel die had altijd zijn raampje waar hij naartoe belt. We hadden niet altijd het gebaar gezien van de... Naki omoni na toilette. Bon, soki omoni ke na toilette na. Alléluia. Oba démon nyonso bazaka kuna lo bakende na bango batumbama na kombo na Yesu. Soko omoni eza na chambre zonga na Als chambre. je ziet dat jouw plekje in de kamer is, dan ga Il je faut naar de na kamer. point moko boye. Je moet je hoekje hebben. Waar je altijd als je daar naartoe gaat, dan ga je bidden, dan ga je bango bidden. kuna bazomona makambo na En dan bango. zien hun, Parce que la prière est une arme solide. want een gebed is een wapen, een sterk wapen. Alléluia. Gédéon s'est convaincu cette fois-ci que l'Éternel l'avait choisi et était avec lui. Il accepta de délivrer Israël de la En main had de Madian. geaccepteerd om Israël te bevrijden. Et l'Éternel lui a dit d'entraîner une troupe Om hun troepen pour aller combattre le peuple de Madian. mee te nemen om de volk Et van il lui a Madian dit te comment il bevrijden. devait éprouver les soldats qu'il va recruter En hij heeft laten zien hoe hij pour wil savoir dat de qui est soldaten capable de recruteren, combattre et qui n'est pas capable de combattre. om te weten wie er kan strijden Parce en wie er que niet kan Nzambe strijden. azaki na besoin te bagoyigoyi bakende. Want de Heer wilde niet dat iedereen ging. Mais alingaki batu oyo batu na mutuya. Maar hij wilde alleen dat de belangrijke recruter. mensen. Dus hij zei, zie je de mensen die ik ga recruteren. Kende na bango na mai na rivière. Ga met hun naar een Osali na water. bango ba exercice makasi makasi makasi. Doe wat oefeningen met hen. Si moke na bango na matanga bati balembi. Als ze moe zijn, Oyebisi bango bo tokende bomela mai ka. ga je tegen hen zeggen van, oké, Yo we kotala gaan ma water oyo drinken. bazozwa mai bo. Je gaat zien, degene die het water scheppen, diegene die het water scheppen, Ochi bango batelema na droit. ga je Awo da weg keka komen. ko afukami kuna na kati. Degene die gaat knielen en die dus met een Lokola hulp in het ngombe water wana zetten, kozwa ete tia na gauche. die zet je aan de linkerkant. Et il a sélectionné comme ça 300 personnes. En zo heeft hij 300 mensen geselecteerd. 300 personnes wana. 300 mensen. Nda alakisaki bakilaka monduki ndenge nini. Die heeft hij geleerd hoe je moet je schieten.
Hoe sta je voor een vijand? Hij heeft hen laten zien. Toen ze naar de strijd zijn gegaan, alleen in 1 dag, hebben ze hen overwonnen. Ze werden verslagen en geslagen. En ze zijn gestorven en ze zijn teruggegaan naar hun land. Alles wat ze namen. Alles wat ze namen, dus ze gingen de banken in de huis in, overal gingen ze in. Ze zijn weggevlucht en de Madianieten hebben hun land achtergelaten. En sinds die dag, niemand speelde nog met Israël. Want Israël, de Heer, hun God was opgestaan. Alléluia. Bien-aimé, condimate. De Heer die werkte, dat is de oude God. Dat is de Heer is niet veranderd. Halleluja. Nzambe abongwanite. Nzambe azandenge moko. La Bible dit hier, aujourd'hui et éternellement. Zeg niet omdat we in Europa zijn. Wat is Europa? Dat heb ik jullie vorige week zondag gezegd. Daarvoor gingen hun naar ons toe, naar ons land. Had ik jullie dat niet gezegd? Is Egypte in Europa? Waar is Egypte? Is in Afrika. Hun gingen naar daar, vroeger. Parce que la grande civilisation est là Éthiopie, want de meest machtige landen waren toen Ethiopië, hun waren toen de Amerika en Europa van nu. Al het rijkdom zat toen daar. En hun gingen naar daar. En daarom zei ik tegen jullie, waar is de tuin van Eden? Jardin d'Eden is waar? Entre 3 pays. De tuin van Eden zit tussen 3 landen. Le pays d'Euphrate. Is dat mooi? Het land van Frat. Non, Euphrate. Euphrate is een fleuve à Mounene. Ja, Egypte. Eufrat is de grote meer van Egypte. Als je de Bijbel leest, ga je zien. Jardin d'Eden est entre Égypte, de tuin van Eden is tussen Egypte, le pays de couche, Ethiopië en Somalië. C'est là où était le jardin d'Eden. Daar zat de tuin van Eden. Maar kijk in de geschiedenis van de blanken of ze dat zullen vertellen. Mais Bible zegt daarover. Dat zeggen ze niet. Maar mensen die slim zijn, de wijze mensen. Slimme mensen zeiden altijd dat Afrika de patje was van mensheid. Alléluia. Donc, tout simplement bien aimé. Dus ik wil je zeggen, geliefde, dat de Heer niet veranderd is. Ce n'est pas que parce que Android. Het is niet omdat jullie een Android hebben WhatsApp. En dat jullie nu WhatsApp hebben. En dat jullie nu Instagram en TikTok hebben. En jullie denken nee, de Heer bestaat niet. Als de Heer bestaat, dan was dat niet uitgekomen. Hij geeft zijn wijsheid, zodat ze dat kunnen maken. Als je bidt, de Heer zal je die wijsheid geven. Alléluia. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, geliefd in de Heer, beaucoup de chrétiens ne sont pas capables de rester à l'écoute de l'Éternel. Ik wil het tegen iemand zeggen, veel christenen blijven niet aan het gehoor van de Heer. Ils sont impatients. En soms zijn ze ongeduldig. Dieu aime ceux qui écoutent et mettent en application ou en pratique sa parole. De Heer houdt van degenen die zijn woorden in de Gédéon avait suivi les conseils de Dieu mot à mot. Gideon had de adviezen van de Heer opgevolgd. Il n'a pas lâché. Hij heeft het niet gelaten.
Et Dieu a fait de lui un homme vaillant. En de Heer heeft van hem een machtige man gemaakt. In Israël, il est entré dans l'histoire d'Israël. Hij is de geschiedenis van Israël. Il est sorti d'une petite famille. Maar hij komt uit een kleine familie. Avec Dieu nous ferons des exploits. Met God gaan we vooruitgang boeken. Dieu écrasera nos ennemis. De Heer zal onze vijanden vernietigen. La parole de Dieu ne passera jamais. Het woord van God zal nooit voorbij gaan. La parole de Dieu restera. Het woord van God zal blijven. Si nous acceptons. Als wij accepteren. Comme Gédéon a accepté. Gideon heeft geaccepteerd. Si nous acceptons. Als wij accepteren. À partir des témoignages que vous entendez, vanaf de getuigenissen die jullie horen, chacun a son problème. Iedereen heeft zijn probleem. Probleem wana. Dat probleem is net als jouw Madianieten. Oh, je gaat niet trouwen. Waarom zou je niet trouwen? De Heer zegt zelf, chaque femme aura un mari. Elke vrouw gaat een man hebben. Et chaque mari aura une femme. En elke man gaat een vrouw hebben. Heb je dat nooit gelezen? 1 Corinthiens chapitre 7. 1 Corinthiens 7. Donc, ce sont des droits. Het zijn je rechten. Lees die heel het hoofdstuk. La fois passée, on appelle ça les 7 clés de l'identité chrétienne. En de vorige keer had ik jullie de 7 sleutels van de christelijke identiteit gegeven. 7 clés. De 7 sleutels. Ja, identité chrétienne. Van de donc, c'est-à-dire, au fongoli boy, on a fongoli. Dus dat wil zeggen, je opent daar en daar wordt het ook geopend. Je opent, je sluit hier en daar in de hemel wordt het ook gesloten. Want het is een verbintenis tussen de hemel en jou. En de Bijbel zegt, wat jullie sluiten hier op aarde wordt ook gesloten in de hemel. Dat zijn sleutels. Maar om die sleutels in je handen te hebben, moet je de openbaring hebben. Alléluia. La révélation. Die openbaring. La révélation, c'est comme je te l'ai donné là. Is zoals ik het je nu geef. C'est une révélation. Het is een openbaring. Et il faut prendre ça. En je moet het aannemen. Bana Israël. Kinderen van Israël. Enfin, il y avait 12 apôtres, n'est-ce pas? Er waren 12 apostelen. Mais révélation. Maar er is maar één persoon die een openbaring heeft gehad. La vraie identité de Jésus. Dat is de echte identiteit van Christus. Et Dieu a fait quoi? En wat heeft de Heer gedaan? Wat heeft de Heer gezegd? Wat zal ik je geven? Wat jij zou openen? Wat jij zou sluiten? Want hij had de openbaring. Oh, la Bible dit. Terwijl de Bijbel zegt toute la création dat heel de creatie avec un ardent désir wacht met la révélation des fils. De openbaring van de Zoon. Parce que soko zana révélation. Want als je de openbaring hebt, sa famille na yo. ga je je familie soko zana hebben. révélation. Als je de openbaring hebt, libota na yo bosimba yango te. Soko zana révélation na clé. Soko zana révélation. Als je de openbaring hebt, ba komona mutu na liboma. gaan mensen je gek vinden. Maar Maar de Heer gaat je slim vinden. Waarom ga je naar de kerk? David zei, ik ben in vreugde. Wanneer ze tegen mij zeggen, dat ik naar het huis van de Heer ga. Want in het huis van de Heer, daar krijgen wij wijsheid. In het huis van de Heer, daar zeggen ze tegen ons waar we vandaan komen. Dus de plek waar we zijn, we blijven niet hier. De weg gaat door. Er zijn nog meer... in het leven heb je hindernissen. Maar om te overwinnen, moet je sterk spiritueel zijn. Want elke strijd begint in de geest. En dan wordt later in de lichaam. Maar als je in je geest al hebt overwonnen, dan zul je ze in je lichaam ook overwinnen. Halleluja. Daarom je moet spiritueel zijn. De Heer zegt, de tijd is aangebroken waar de echte aanbidders hem aanbidden in geest en in waarheid. Wat is een geest? C'est-à-dire, donc,
Esprit na yo, il faut ezala ensemble na Saint-Esprit. Dus jouw geest Et moet en samen vérité, zijn met de Heilige Geest. en vérité, En in eerlijkheid zeg je, wilt zeggen, avec la parole. dus met Parce que het la parole woord, de Dieu est la vérité. want het woord van God is de Dans waarheid. prière na yo, il faut qu'on répète makambo nzambe aloba ba promesse. Dus in jouw gebed moet jij herhalen wat de Heer jou heeft beloofd. Jésus dit, je vous ai donné le pouvoir. De Heer zegt, ik heb jullie de macht gegeven en de kracht gegeven om te lopen boven schorpioenen. Waar is het nu? C'est là. Het is daar. Dans le cœur. Het is in het hart. Et il faut connaître ça. En je moet het kennen. Nous connaissons maintenant que Gédéon a longa kibitonga. Dat Gideon die strijd heeft overwonnen. Et les choses ne sont pas restées. En het is niet hetzelfde gebleven. Nous prions maintenant. We gaan nu bidden. Tu vas me suivre dans cette prière. Je gaat me volgen in dit gebed. Seigneur mon Dieu, mon roi. N'ayez pas nayo. J'ai entendu ta parole. Ik heb een gebed gehoord. Sois loué à perpétuité. Wees geloofd tot Bomo inangaye to sayo. dat mijn leven uw. Ngai na mitika na maboko na yo. Nalingi na mona nkembo na yo. Ik wil uw. Nalingi na zala soutenu par toi. Tinda banji na yo babu na engelen. Na kombo na Yesu In de naam van Masiya. Jezus Christus. Nazala molongi. Dat ik een overwinnaar ben. Balonga ngai. Maar dat ze mij niet overwinnen. Oyo pesinga lokola bibunde. Wat u mij heeft gegeven om te strijden. Esala musala kat na bomoni. Dat het werkt niet in mijn leven. Nzambe simba motema nanga. Wete na sala mukano na yo. Nzambe simba motema nanga. Tambwisanga yo moko. Na kombo na Yesu In de Masiya. naam van Jezus Christus. Na mitike pa na yo. Ik laat mezelf aan u. Maintenant je vais prier pour vous. En nu ga ik bidden voor u. Éternel et Dieu tout-puissant, le Dieu créateur des cieux et de la terre. Le ciel est ton trône, la terre est ton marchepied. Mais tu as envoyé l'homme sur la terre. Et tu as dit à l'homme que le Satan est descendu animé d'une grande colère. Alors tu es venu sur la terre pour donner les capacités surnaturelles à l'homme, pour qu'il soit capable de marcher sur les scorpions et les serpents. Pour écraser la tête de l'ennemi, Satan et les serpents anciens. Maintenant, nous avons l'effectivité de pouvoir pour se mettre devant n'importe quel défi, afin d'avoir la victoire. Au nom de Jésus-Christ, je bénis mon frère et ma soeur. Je proclame ta seigneurie dans sa vie. Je te demande au Père de lui donner les clés du royaume pour qu'il soit capable, Seigneur, d'affronter les défis et d'être à la hauteur de gagner. Parce qu'il est écrit avec toi, nous ferons des exploits et c'est toi qui écrases nos Seigneur. Au nom de Jésus-Christ, nous disons Amen. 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 Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Avec Jésus, nous allons vaincre les combats. Met Jezus gaan we de strijd Avec overwinnen. lui, Gédéon a vaincu. Met hem heeft Gideon overwonnen. Israël a vaincu. Israël heeft overwonnen. Amen. Amen. Toi aussi, Jij tu ook. t'attaches à ce Dieu-là. Als je je hecht aan die Si Heer. tu fixes tes yeux Als je vers je ook l'Éternel, fixeert richting die Heer. car ton secours ne peut venir ni de l'Occident ni Want de jouw redding l'Orient. kan niet van Et links of ça van ne rechts viendra komen. que de lui. Maar het komt van hem. Si tu fixes tes yeux Als je je vers ogen lui, fixeert richting hem. la réussite sera ton. De overwinning zal voor jou zijn. Amen. Amen. Je vais dire à mon frère, à ma soeur, de dire un mot à l'instrument par lequel Dieu Ik ga vragen aan mijn broeder en mijn zuster om een woord te bénit. zeggen. Il est utile pour cette œuvre. Zegen hem, hij is nuttig voor dit werk.
Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Les enfants de Dieu, ils vont toujours rappeler qu'ils ont une offrande.